Goedenavond. Het is zaterdag 4 november en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Dit is het huis van de familie Eggebeen. Zij wonen het dichtst bij de Vlakentunnel. Dagelijks horen zij het voorbijrazende verkeer op de A58. Maar deze week is het stil door de werkzaamheden aan de tunnel. Ja, lekker. Lekker, ja. Echt een verademing eigenlijk vandaag. Ja. Wat merkt u normaal gezien als de weg gewoon open is? Op zich niet zo heel veel. Alleen ja, je hoort inderdaad natuurlijk het geraas van de vrachtwagens, auto's. En zomers natuurlijk heb je stukjes files. Dus dat is wel een beetje, ja, wat niet zo heel leuk is, zal ik maar zeggen, om hier te wonen. Maar dat is ook het enige. En je went eraan. Dus. Er zijn veel mensen die klagen natuurlijk over het afsluiten van de Vlakentunnel. Is het voor u min of meer een cadeautje? Het is zeker wel lekker dat het eventjes rustiger is. Ja, klopt. Johan en zijn gezin kunnen nog even genieten van de stilte. Want maandagochtend om 5 uur gaat de Vlakentunnel weer open. En kunnen de dagelijkse 55.000 voertuigen er weer doorheen. Motorcrosser Nancy van de Ven heeft haar carrière beëindigd. De Vlissingse won in 2022 het wereldkampioenschap motocross. Maar door fysieke ongemakken moet ze op 25-jarige leeftijd met pensioen. Kijk, dat komt natuurlijk niet uit de lucht vallen. Ik ben vorig jaar wereldkampioen geworden. Nou, de meesten die mij volgen of die mij kennen, die weten dat dat echt iets zeer moeilijks is geweest om dat te behalen met de nodige tegenslagen, teleurstellingen, blessures, noem allemaal maar op. En het was het allemaal waard hoor, echt waar. Ik zou het zo opnieuw doen als je tegen mij zegt als kleine meid van dit staat je te wachten. Zonder twijfel zou ik het weer doen. Van de Ven kwam in haar carrière vaak ten val en brak bijna ieder bot in haar lichaam. Dit seizoen moest ze de strijd om de wereldtitel al vroeg staken. Na pech en kleine valpartijen in de eerste Grand Prix van het seizoen raakte ze in mei zwaar geblesseerd. In Frankrijk brak ze haar kuit en scheenbeen en liep ze blijvende schade aan haar knie op. Toen wist ze eigenlijk al dat het einde carrière was. Nu ze de beslissing met de wereld heeft gedeeld, wordt ze overdonderd door berichten uit de motocrosswereld. Ja, ik heb sinds gisteren eigenlijk alleen maar zitten janken, want je leest zulke mooie berichten wat mensen allemaal over je schrijven en dan denk je, ja, zo, dat is eigenlijk ook echt niet voor niks. En het is echt heel mooi dat mensen dat schrijven en ik zit ook alles te lezen, dat ik denk dat iedereen zo de tijd neemt om dat even te doen, maar dat valt natuurlijk best zwaar. En het is niet zo dat je Van de Ven nooit meer op een crossmotor zal zien, maar strijden om de allerhoogste prijs, het WK, dat is verleden tijd. Ja, ik vind dit echt ook een heel tof ding, zeg. Vet, hè? Ja, vond ik ook. Nog even wat bühnekleding passen en dan is de band Smaakstof klaar voor hun optreden tijdens het Regio Songfestival in Utrecht vanavond. Absoluut, begint het al een beetje te kriebelen. Maar dat zorgt ook voor dat we het lekker kunnen voorbereiden. Dus we hebben er zin in. Behalve kleding passen moest er veel meer gebeuren voor de finale. Natuurlijk onze eigen voorbereidingen voor de show. Maar denk ook aan het nadenken over een lichtplan en dergelijke. En vooral een clip opnemen. Dat hebben we ook op een avond gedaan. En ja, wij zijn heel trots op het resultaat. Zeeland staat dankzij onder meer Danny Vera, Bluff en Raccoon bekend als een succesvolle muzikale provincie. Dus de lat ligt hoog voor Smaakstof. Nou, winnen, absoluut. Daar gaan we voor, toch? Anders zouden we niet meedoen. Is dit een nacht van een nacht door het donker heen? De finale van het Regio Songfestival is live te zien bij Omroep Zeeland. De open dag bij het Zeeuws Archief in Middelburg stond vandaag in het teken van de Koninklijke Maatschappij De Schelde uit Vlissingen. De bezoekers waren vooral oud-medewerkers van de scheepswerf en hun familie. En ze bekeken delen van het enorme Scheldearchief en luisterden naar lezingen over de scheepsfabriek die jarenlang het economisch hart van Vlissingen was. Voor de oud-werknemers was het ook een beetje een reunie. De brandweer is vanmorgen uitgerukt voor een brandmelding bij de Action aan het Haringvlietplein in Zierikzee. In de kantine was sprake van rookontwikkeling. De winkel werd ontruimd. De oorzaak van die rook bleek een kapotte magnetron, zo meldt de brandweer. Personeel van de winkel dat rook ingeademd had is ter plekke onderzocht door ambulancepersoneel. De Moerschans Cross in Hulst is de start van het Zeeuwse crossseizoen. Hardlopen dus op de liniedijk in de bossen bij Hulst.
En dit is de eerste leider in de wedstrijd, Jente Faber uit Almere. Hij is met een groep gekomen uit Hilversum om hier te lopen. En dit is de beste Zeeuw in de wedstrijd, Martijn de Kok uit Heikensand. Hij loopt nu op de tweede plek en zal dat de hele wedstrijd blijven doen tot aan de finish. Wordt dus vandaag de beste Zeeuw, want er staat geen maat op deze Jente Faber. Met zijn loopgroep GHC Hilversum is hij op trainingskamp in Zeeland. Vorig jaar deden ze ook allemaal mee aan de Hobbel de Bobbelloop in Zoutelande. Toen won deze Faber in Zoutelande. Maar vandaag is hij de sterkste bij de Moerschanscross in Hulst. Winnaar dus Jente Faber. De markt in Zierikzee lag er verlaten bij, behalve een eenzame bezoeker die de regen trotseerde. Want met die regen hadden we in de ochtend en een deel van de middag te maken. En dat leverde alweer behoorlijk wat neerslag op vandaag, nadat ook al de maand oktober een behoorlijke natte maand is geweest. En dus zien de meeste akkers er op dit moment uit als deze foto toont. Veel regen en het is dan natuurlijk ook moeilijk om te oogsten. Voorlopig blijft het nog herfstweer, want we hebben vanavond te maken met enkele opklaringen, maar ook nog wel buien. De wind komt uit het zuiden en is vrij krachtig en het kwikzakt tot ongeveer 8 à 9 graden. Morgen krijgen we een zuidwest tot noordwestenwind en we hebben te maken met veel bewolking, regen en buien. De maximumtemperatuur ligt rond 11 à 12 graden en het is dus ronduit herfstachtig. En voorlopig houden we dit herfstachtige weerbeeld nog wel even met af en toe buien, nu en dan zon en een maximumtemperatuur rond 11 à 12 graden. En tot zover. Straks dan ben ik nog bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.